De eerste lichting bussen met Cambuur supporters komt aan op het Jereveen. Bus voor bus maar de supporters uitstappen onder strenge begeleiding van de politie. Ze werden streekrucht in het voetbalstadion laat. Intussen is aan de oorkant van het stadion de spielersbus van Cambuur aangekomen. Ik ben er helemaal klaar voor, dat is wel nice. Cool winterwezen. Nou ja, dat zei ik. Ik zei Jan Verhoed, het mooiste waar van de wereld en je voort in winterkleding. Maar ja, je moet het toch wat aanhouden, net. Ze moeten wel zien dat je voor Jereveen bent. Ik ben zeker van Jereveen, ja. En wat denk je, wat wordt het? Ik ga vanuit 3-1 van Jereveen. En dan komen de laatste bussen aan en kan de wedstrijd beginnen.